Voor de jongerijn is Manon Kamminga de onbetwiste koningin van het skileren. Doch ze het net vanzelfsprekend dat ze voortdaligs goud hellen. Want Manon riet mij een brutsen toemen. De Houwerwijkse had vaker ongemakken voor een groot titeltoernooi. Ja, klopt. Dat is nu al de tweede keer inderdaad dat ik na een blessure goud haal. En mijn vader zegt ook altijd dat het bij me hoort en dat ik er alleen maar beter van word. En maar ja, goed, ideaal is de voorbereiding natuurlijk niet. Dus ik hoop het in de komende jaren toch wat minder te doen. Snijn stiet ze in de hele finale van de 500 meter sprint. Ze mat bij de beste 2 eindigen. Maar ze had een heel sterk deelnemersveld. Manon docht haar uiterste best, zit hier in tweede positie. Maar dus in die laatste bocht ergens een godsje te vinden om nog bij de beste 2 te komen. Op het 300 meter wie ze jeder disqualificeren. En hier is ze correct te laat voor een plak bij de beste 2. Ja, nou ja, net niet. Wel jammer, want 500 kan alles gebeuren. Vooral in de finale. Dus ja, wel jammer, het ging lekker, maar ik kwam inderdaad net 200 tekort. Er zitten meer Friezen in de finales. Dit is Mark Horsten van origine van Houwerwijk. Hij had een plaats voor de finale van de 400 meter sprint. Bij hem nog een Nederlander, Michel Mulder. En die rieden dan zien een Fransman en een Italiaan om het EK-goud. En het is Michel Mulder die direct op kop komt. Horsten op het tweede plak. Maar het is een heel sterk deelnemersveld en het tempo leidt verscorende heeg. Maar het is Michel Mulder die koppositie vasthoudt en goud wint en Horsten valt krek boeten het podium. We zeiden vooraf, we gaan voor goud. Ik bedoel, als je met z'n tweeën van de 4 zit, ben je in het voordeel. En medailles hebben we allebei al. En gelukkig is het gelukt. Ja, hij wint goud. Ik helaas geen medaille kunnen halen. Maar ik verwacht wel dat mijn afstanden nog komen. Morgen de Flying Lap. En de dag daarna de 1000 meter. Waar ik vorig jaar ook een medaille op had. Dus ik hoop dat mijn afstanden nog komen. De vrouwen hier op Sneurnal het eerste goud. Manon Kamminga won de 10 kilometer afvalkoers. Met een heel soort steun van Elma de Vries. En ze hoop je nou weer op eremetaal. Vooral mijn teamgenootjes waren ook op stoom. En ja, vooral ook Elma, die heeft heel veel op kopwerk voor me gedaan. En ik hoef hem alleen maar af te maken. En dan is het peloton van start voor 50 rondjes de puntenafvalkoers. En de Nederlandse vrouwen domineren van het begin. Hadden de koers onder controle. En zij bepalen wat er gebeurt. In de rin van de koers ben er punten te verdienen en die de meeste punten had, die mij haar de kampioenen nemen. En daar de demorage van Irene Schouten. 21 hier uit Andiek. Ploeggenoten dus van Elma de Vries en Manon Kamminga. En zij krijgt de romte. Mij troch dat Manon Kamminga het hele peloton aanstopt en het gatje vallen liet. Maar dan, in een poging zelf ik nog een puntje te pakken giet. Kamminga zelf onderuit. Je rieden met je draaien dat je hem voor goud, zilver en brons kwam. Ja, ging ook. Ik denk ook dat het had kunnen lukken. Maar nou ja, goed, weet je, zulke dingen gebeuren soms. En nou, dat was mijn eigen fout. Ik zag dat die Duitser naast mij kwam. En ik dacht, nou ja, ik had het wel gehad. Maar ik dacht, als hij een spagaat doet, dan weet ik niet of het wel lukt. Dus ik dacht, ik moet ook maar voor de zekerheid een spagaat doen. En ja, stom. Einde wedstrijd dus voor Manon Kamminga. Maar nog altijd is het Irene Schouten die troch die hele grote voorsprong een heel soort punten pakt had. En zij pakt op een ei goud van Nederland. Elma de Vries wordt correct vierde. Namens Nederland weer een gouden medaille. Nou, dat correct naast het podium. Je bent goed bezig dit EK. Ja, maar tot nu toe 5e en 4e plek ook voor mij. En 2 keer goud, waar ik wel een behoorlijke bijdrage aan heb kunnen leveren. Dus ik ben reuze tevreden en mijn dagen komen nog op de weg. Dus komt wel goed. Hoeveel nummers staan er vandaag nog op het programma? Nog 4 op de piste, dan nog 5 op de weg. Nou, ik denk ook 4 op de weg, denk ik. En dan nog de marathon. Dus dat is nog wel heel wat. Ik ga nu niet opgeven, hè?